In het Meerkebosk, hier heel dichtbij, staat het kasteel van koning Frederik en koningin Livia. Het leven weer prachtig en rustig. Want Wicca ruzie kregen met de boswachter Geert en zijn zoon Jan. Die had een beam op haar huis vallen laten. Wicca is in alle steden en ze bedenkt met haar kat Azrael een leuk plan en ze bezet het kasteel. Maar dan komen de Meerkefiguren in opstaan, zo het Sneeuwwitje en alle oren Meerkefiguren slagje de koning en de koningin te bevrijden. Strijd om het Meerkeslot. 5, 6, 7, 12, 13 en 14 juli. Vogelzang staat in Veenkleerster.